Goedenavond, welkom op deze tweede kerstdag bij Omroep Zeeland. Namens iedereen wensen we u een hele fijne tweede kerstdag toe. Het nieuws in Zeeland vandaag. Kerstballen, kerstverlichting en kunstkerstbomen. Je kunt het zo gek niet bedenken of het was vandaag al in de uitverkoop. En daar komen natuurlijk mensen op af. Ja, we zijn koopjesjagers. Gewoon eens kijken wat er nog leuks is voor volgend jaar. Als ik vrij ben, tweede kerst, ga ik altijd even kijken voor de lichtjes. Altijd? Altijd, ja. Maar kerst is nu klaar, hè, bijna. Weet ik, maar dan heb ik het voor volgend jaar. En dan ga ik de volgend jaar weer kijken. Dus waar u misschien deze tweede kerstdag het liefst met een dekentje op de bank doorbrengt, gaat de echte fanatieke kerstliefhebber gewoon op jacht. Op jacht naar kerstkoopjes. Wat bezielt u? Gekte. Nee, ik weet het niet. Nee. Eigenlijk is het voor het 3e jaar dat we hier eventjes komen shoppen. En geef ze eens ongelijk, want de korting was maar liefst 40%. Ik denk dat mensen gierig worden als ze zien 40% korting, dan wordt het toch interessant. Ja. Maar er waren ook mensen die er niets van moesten hebben. Ik moet echt niet te veel van die kersttroep in huizen, echt niet. Nee, serieus niet. Want op een gegeven moment vind ik het een circus worden, echt. Gelukkig voor haar is het kerstfeest dan ook bijna weer voorbij. Voor de 4e keer werden de doeken van het panorama Walcheren uit elkaar gehaald, opgerold en vervoerd naar een nieuwe plek. Vanuit deze kerk in Vlissingen verhuisde het panorama naar Museum Veren, waar slechts 1 van de enorme schilderijen volledig in het museum tentoongesteld kon worden. Maar het is beter dan helemaal niet, vindt kunstenaar Jody Montak. Ik zie het als een tweede hoofdstuk, waarbij we weer opnieuw proberen het bekendheid te geven. En ja, die zichtbaarheid die is nodig. De afgelopen 15 jaar heeft het natuurlijk in grote gebouwen gestaan. En die waren meestal ongeveer 16 meter hoog. Nou, dit zal 4 meter hoog zijn en het oogt hier heel erg groot. En in die kerk, ja, ik wil niet zeggen dat het een postzegel was, maar het oogt hier heel erg groot. De doeken zelf in oppervlakte zijn 800 vierkante meter. Variërend van, de langste is 45 meter en de kleinste is 10 meter. En dan varieert het in hoogte van 2,5 meter tot 5 meter hoog. In Museum Veren zijn behalve ander werk van de kunstenaar ook voorstudies en fragmenten van het panorama Walcheren te zien. De rest staat opgeslagen, want de zoektocht naar een ruimte waar 800 vierkante meter kunst kan staan gaat onverminderd door. Het mooiste zou zijn als je het geheel kon laten zien, want dan stap je van het ene in het andere. Dat is natuurlijk de hele opzet. Je wil dat het gehoord en gezien wordt. En het lijkt mij raar dat zoiets in de opslag gaat en niet meer zichtbaar is. Alles wat met snoertjes, draadjes en elektriciteit te maken heeft, is aan John Eggebeen uit Schavenpolder besteed. Hij is er zelfs zo goed in dat hij dit jaar met dit project Europees kampioen elektrotechniek werd. En hij kijkt terug op een bijzonder jaar. Ja, een heel bewogen jaar. En je kunt op deze manier goed laten zien wat je kan in je vak. En daar bleef het niet bij. Hij kreeg ook een uitnodiging voor de uitblinkerslunch bij het koningspaar. Ja, heel gaaf om ook hun te horen over hoe enthousiast ze eigenlijk over de skillswedstrijden zijn. En we waren er al eens een keer geweest. En hoe het was om daar aan mee te doen en om dus ook het mbo te promoten. Zijn docent kijkt vol trots naar zijn pupil. Zijn talent was vanaf dag 1 al te zien. Ja, dat is natuurlijk iets waar je bijna alleen maar van kan dromen. Dus dat is gewoon echt een hele unieke kans wat ik heb meegemaakt. Hij is heel breed geïnteresseerd in de elektrotechniek. En hij pakt alles wat hij doet, pakt hij heel snel op. Inmiddels heeft John zijn mbo-diploma op zak. Maar het meeste is hij dit jaar trots op zijn gouden plak. Nou ja, de winst natuurlijk dat je zo goed in je vak kan worden. Dat is denk ik hetgeen wat ik wel altijd meeneem. Hij heeft al 2 keer de Dakar gewonnen. Voor de 3e keer reist oud-wereldkampioen motocross Nancy van de Ven binnenkort af naar Saoedi-Arabië. Niet als coureur, maar als analist voor RTL bij de Dakar Rally. Toen dachten we van we hebben wat interviewtjes van haar bekeken. Die kan aardig lullen. Dus laten we haar eens benaderen en kijken of ze dat wat vindt. Ik zei nee hoor, ik kan mijn familie niet zo lang missen. Ik ga dat niet doen, ik weet er niet zoveel van. En toen zei ze ja, maar dat willen we juist.
Iemand die daar zeg maar dingen gaat ontdekken en echt met oprechte vragen daar zo aankomt. Van de Ven reist mee met de rallykaravaan en maakt televisie vanuit het bivak. Dicht op de sport. Het moet wel mijn oprechte interesse zeg maar hebben. Want bijvoorbeeld de auto's, ja, dat vind ik lastig om ook nog erbij te volgen. Want er rijden daar natuurlijk verschillende categorieën. Dus ik heb me vooral gehouden bij de motoren en dan bij stukjes opnemen. Het is een relatief nieuw en jong merk. Zien we Van de Ven ooit nog zelf op een motor in de Dakar? Het staat niet op haar bucketlist. Wat die mensen doen, als je dat van dichtbij ziet, dan denk je pas echt wow, dan krijg je daar ontzettend veel respect voor. Dus om dat op mijn bucketlist te zetten, dat dacht ik dat dat wel heel leuk was. Maar daar moet je echt heel veel tijd in stoppen. Om dat sowieso al ben je op het laagste niveau daaraan mee te kunnen doen. Dus dat gaat wel echt lastig worden, denk ik. Mooi hè? Ook deze tweede kerstdag verliep zonnig en koud met lage middagtemperaturen. Het werd niet meer zo koud als gistermiddag toen het in Westdorpen de hele dag licht bleef vriezen. Vanmiddag kwamen de temperaturen uit op zo'n 2 tot 3 graden boven het vriespunt. Maar was het dus wel uitgesproken zonnig. Nou, vanavond en vannacht blijft het helder. Het gaat opnieuw licht vriezen, zo tussen de -1 en de -3 graden. En dan morgen krijgen we te maken met een weersverandering. Want in de loop van de ochtend, en zeker morgenmiddag, neemt de bewolking toe vanuit het noorden. Het blijft wel droog, maar het kan wat nevelig zijn. Het wordt minder koud morgen. Temperaturen dan van zo'n 3 tot 6 graden. Met morgenmiddag een afnemende naar noordwest draaiende wind. Nou, de winter zet helaas niet door, want de rest van de dagen stijgen de temperaturen door naar zo'n 6 of 7 graden. In de nachten kan het plaatselijk nog eventjes licht vriezen, maar die kans wordt in de loop van volgende week alleen maar kleiner. En vanaf woensdag neemt ook de kans op wat neerslag toe. En tot zover deze korte Zeeland nu. Straks om 8:30 en om 10:00 de documentaire Koude Grond over de geschiedenis van Molukkers in Zeeland. Nog een hele mooie avond en tot morgen.